Wie niet weg is, is gezien. Boe, ik zie je. Hier zit niemand. Jullie weten je wel goed te verstoppen. Sorry, Garby. Lieve lammetjes. Jullie krijgen zo te eten. Tijd om de emmer weer te vullen. Dat was het belangrijkste stuk van mijn silo. Nu is mijn mais een kant-en-klaar hapje voor al die vogels. Blijf van mijn mais af. Die vogels roepen hun vriendjes. Ha, nou, dan roep ik de Paw Patrol. Oh, nee. Oh, daar ging alweer een kolf. Paw Patrol, helpen jullie me met het wegjagen van die Kraai Patrol? Dan kan ik het dak maken, want die moet terug op de silo. Chase, pak je megafoon en jaag daarmee de vogels weg. Megafoon! Toe, vogels, weg! Ga bij de silo vandaan! Dat geldt ook voor jou, Zeemeeuw! Goed werk, Chase. Ga zo door. Dank je, Ryder. Goed getimed, Paw Patrol. Het dak is gemaakt en klaar om terug te zetten. Oké, Sky. Til dat ronde dak nu maar terug op zijn plek. Volgende klus, het dak erop. Eén silo-dak, hop eraan! Dat gaat prima, Sky! Bedankt, Paw Patrol. Nu kan ik mooi de rest van de mais in de silo opslaan. Als je silo nog eens een dak verliest, blaf dan om hulp. Hé, hey, wie lust er mais als avondeten? Ik heb genoeg! Megapups, klaar voor een mega-actie, Ryder, meneer? Heel fijn, Pups, want de volgende missie is niet van deze wereld. Iemand heeft de vuurtoren in een ruimteschip veranderd en hij stijgt nu op. En het ergste, kapitein Turbot zit er nog in. Vreselijk! Wij moeten de raket en kapitein Turbot weer aan de grond krijgen. Mega Sky! De vuurtoren stijgt snel op, dus jij moet hem met je wervelwindkracht op zijn kant draaien. En Mega Rubble! Jij moet met je superspierkracht de trekstraal van de Mega Jet sterker maken. We moeten dat vliegende gebouw weer aan de grond krijgen. Mega Pups is niets te doen! Oké, Ryder, de vuurtoren vliegt niet meer richting de ruimte. Goed gedaan, Megapups. Ik weet niet precies hoe lang ik dit kan houden. Zuma, Rocky, ik heb jullie en de zweefwagens nodig bij het water. Rocky, Zuma, het is tijd om op te laden. Ik kan helemaal tot de bodem kijken. Oh, daar is hij. Hij gaat die kant op. Zuma, stop die vuurtoren. We snellen zo op die zeeslak af. Ja! Zo goed als nieuw. Ik ben ook blij om jou weer te zien, François. Bedankt dat jullie mij en mijn huis hebben gered, Paw Patrol. Megapups, klaar voor mega-actie, Ryder, meneer? Fijn dat jullie er zijn, Megapups. Blijkbaar hebben de katjes van burgemeester Handlinger superkrachten. Oh. Ze zorgen voor overlast in heel Avonturenbaai. Alleen jullie als Megapups met superkrachten kunnen ze tegenhouden. Mega Chase, jij moet met je supersnelheid en je supersnelle auto dat katje inhalen. En de tonijn van meneer Porter pak je terug met je energienet. Mega Sky, jij brengt met je wervelwindtuig de vis van kapitein Turbo terug. En Mega Rubble. Jij moet met je superkracht en megawagen de platvis terug in het water duwen. Megapups is niets te doen. Hé, Katje, geef die tonijn terug. Je bent even snel als ik, maar dit heb je dan weer niet. Oh, onze gestrande boot geeft geen greintje mee, Wally. Wacht maar, kapitein Turbot. Ik duw je zo het water in. Wow! Dat was machtig mooi gemikt, Mega Rubble.
van kapitein Turbot al, Sky? Nog niet, Ryder. Maar ik heb wel de koeien van boer Uil gevonden. Ze zijn bij het kruispunt. Rubble, rij naar het kruispunt en pak dat superkatje. Doe ik. Zet die koeien onmiddellijk terug op de grond. In dat geval zet ik mijn megapootjes op de grond. Ryder, ik heb de vis van kapitein Turbot in zicht. Ik ga ervoor. Gelukt! Mooi. Als jij de vis terugbrengt naar de platvis, dan doen wij de koeien en de tonijn. Goed werk, megapups. Mijn beurt. Dat is de puppet die je hoort. Iemand heeft hulp nodig. Oh, ja. Ryder, jij bent Ryder niet. Dat klopt. Ik ben voor hem aan het puppassen vandaag. Geen zorgen. De Paw Patrol komt je meteen helpen. Alle pups naar de toren. Eigenlijk moet je zeggen, Paw Patrol, naar de uitkijk. Oké. Paw Patrol, naar de uitkijk. Ryder meldt zich. Ik bedoel Katie. Paw Patrol, klaar voor actie, Ryder, meneer. Ik bedoel Katie, meneer. Mevrouw. Bedankt, pups. Dus, wat zou Ryder nu doen? Ryder vertelt welke pup moet helpen en hoe hij dat moet doen. Oké. Om meneer Postbode te redden wil ik... Marshall, jij gebruikt je brandweerwagenladder om hem uit de boom te halen. Ik ga vlammen! En Sky, jij kunt met je helikopter burgemeester Goodway en Chicoletta veilig van het dak halen. Ruff, we gaan de lucht in! Volgens mij is de Paw Patrol klaar om te gaan. Je bedoelt zeker, Paw Patrol is niets te dol. Juist, dat. Geen zorgen, meneer Postbode. Marshall kan nu helpen. Klopt. Huh. Ladder. Kom maar mee naar beneden, meneer Postbode. Ik breng u en Chicoletta nu naar beneden, burgemeester Goodway. Huh. Harnas. Hebbers, heel erg bedankt, Sky. Woehoe! Jullie zijn brave pups. En, hoe ging het vandaag? Katie deed het fantastisch, Ryder. Dat dacht ik wel. Dit is een vreemde missie. Mandy en de aapjes hebben een klimrek om Carlos weten te bouwen en nu zit hij vast. Echt waar? Hoe kunnen aapjes zoiets bouwen? Tracker vertelde me dat ze allemaal kleurrijk gereedschap hebben gevonden. Dus voor deze missie wil ik... Rocky. Groen is gaan. En Chase. Chase zit er bovenop. Oké, Paw Patrol is niets te dol. Kom terug, een aap heeft geen tang nodig. En jij ook, geen plezier. Ik ben zo blij jullie te zien. We helpen graag, Carlos. We zorgen dat je snel weer vrij bent. Rocky, haal het klimrek uit elkaar. Doe ik. Hop, schroevendraaier. Bedankt, Rocky. Ryder. Geen probleem, Carlos. Ryder, Carlos, hebben jullie Mandy gezien? Nee, waarom? Daarom! Die band komt van de Paw Patroller. We moeten dat gereedschap pakken voordat de aapjes nog meer uitspoken. Ruff, megafoon! Verse bananen, kom maar halen! Goed teamwork. Jullie zijn hele brave pups. Bedankt, Ryder, Paw Patrol. Jullie hebben de jungle behoed voor een hoop apenstreken. Wanneer een aap gereedschap in je jungle gooit, blaf dan om hulp. Paw Patrol, klaar voor actie, Ryder, meneer. De Turbots zijn in dino-gevaar, pups. Ze zitten vast op een wilde triceratops. Dat is een wild ritje. Dus voor deze missie wil ik... Sky. We gaan de lucht in. En Rex. We dino doen dit. Oké, Paw Patrol is niets te dol. Oh, vlieg op, vliegende vlegel.
Chase, we hebben een afleiding nodig. Ruff, Pepper! Sky, dit is je kans. Pak één voor één het harnas. Hier, jij mag eerst. Dank je. Dat was één. Nog één te gaan. We zitten al. Stop het, dinosaurus. Snel, ik zit het aan mijn oksels in de teer. Robohond, werp de grijpers van de Dino Patroller in de kuil. Rex, hou jij de Triceratops kalm? Komt goed. Bril, Bril. Rustig, rustig. We helpen je. Doe je gordel om, maatje. Hou hem omhoog. Goed gedaan. Dan redden we nu François. Waf, Dino Claw. Ja, merci, Rex. Robohond, til ze er maar uit. Bedankt voor de redding uit de prehistorische penarie, Paw Patrol. Graag gedaan. Als je op een loslopende triceratop zit, blaf dan om hulp. Paw Patrol, klaar voor actie, Ryder, meneer? We moeten naar Duffel Danny, voordat hij zich bezeert in Halfpipe Canyon. Dus voor deze missie wil ik Sky. Deze pup gaat vliegen. En Chase. Chase zit er bovenop. Oké, Paw Patrol is niet te dol. Sky, meld je zodra je Duffel Danny ziet. Begrepen, Ryder. Kapitein Baasmeester zit, meneer. Misschien moet je wat langzamer. Wat? Huh? Danny, stop! Wacht, jij bent Danny niet. Ik moet verder. Bedankt. Ryder, blijkbaar is het skateboard van Danny gestolen door Sid de Schavuit. Wat? Oké. Chase, ga Danny zoeken. Iemand anders rijdt op zijn skateboard. Oké, Ryder. Oh, ik zie hem al, Ryder. Danny, stop! Daar is hij. Tijd voor een extreme sluiproute. Woehoe! Ik bedoel, oh nee! Ik moet hem redden! Raf, net! Ryder, Danny is veilig, maar hij zit wel vast. Goed gedaan, Chase. Sky, ik wil dat jij Danny uit de canyon gaat redden. Veilig en wel, Durval, Danny. X! Omdat ik jullie extreem dankbaar ben, Paw Patrol. Mooie redding, pups. Maar waar zijn Sid en Arby gebleven? Harnas! Sid, stop! Het is te gevaarlijk om in het donker te skaten. Hey, wat is dit dan? Yahoo! Paw Patrol, klaar voor actie, Ryder, meneer? In echte bouwkleding. Fijn dat jullie ook 's nachts klaarstaan, pups. De hut van oma Otis is zo even geblept. Oh, arme oma Otis. Maar we zullen alle pootjes nodig hebben om de hut te herstellen. En daarom is dit een ultieme bouwvakkersmissie. Ik heb een echte vakman nodig die goed leiding kan geven. Rubble. Met zijn ultieme bouwvakwagen. Rubble is ultiem aan de rol. Paw Patrol is niets te dol. Oma Otis! De mooie hut! Ik was even buiten om mijn vriendje de bever hier een maaltje te brengen en toen... Bam! Dit is een hoop werk, oma Otis. Maar het ultieme bouwvakkersteam gaat deze klus klaren. Eerst moet die Rubble aan de kant. Oei, niet ik. Ik bedoel de rommel. Marshall, gebruik de mini-stoomroller en maak het vlak. En Zuma, jij pakt de megaboor om gaten te boren. Thank you.
Ruff! Ruff! Haak! Mooi werk, bouwvakkersteam! Ja! Echt wel? Kijk, zo bouwen vakmannen een hut. Paw Patrol, klaar voor actie, Ryder, meneer? Goed jullie te zien, pups. Een baby-olifant en zijn vader zijn geschrokken van een hard geluid in de jungle. Wij moeten de baby snel uit de drijfzand halen voordat hij nog dieper zinkt. Dus voor deze missie wil ik Rubble. Rubble is aan de rol! En Rocky. Groen is gaan. En Chase. Chase zit er bovenop. Oké, Paw Patrol is niets te doen. Rustig maar, jongen. De Paw Patrol is onderweg. Eén steen de brug, komt eraan. Wow, dat is best diep drijfzand. Zou dit werken? Goed idee, Rocky. Als steen niet werkt, maken we een brug van hout. Wow. Rol de haak op, Chase. Ruff, haak, rol op. Uh-oh, baby is groot. We moeten de wagen verzwaren. Bedankt, heel grote vriend. Rubble, leg die stam onder hem. Ik maak je los. Kijk goed waar je loopt. Goed gedaan, jongens. Graag gedaan, papa olifant. Niet vergeten, wanneer je een eng geluid hoort, blaf dan om hulp. Zee Patrol, klaar voor actie, kaptein Ryder, meneer. Burgemeester Handlinger heeft een paar waterloopschoenen. En hij is op weg naar Schildpad-eiland. Maar voor de kust liggen scherpe rotsen. Het is gevaarlijk. Dus voor deze missie wil ik Rubble. Jij kunt met je voertuig de rotsen verplaatsen, zodat we erdoor kunnen. Rubble is aan de rol! Oké, Zee Patrol is niets te dol! Daar is het! Land in zicht! Oh! Oh. Gaat dit ding uit? Nou, laat toch maar. Ik moet een eiland innemen. Hierbij benoem ik dit eiland tot Sompig Boerengatland. Kom hier jij, krabbende vlaggendief. Oh, een kuil op mijn eiland? Huh? Maar dat heb ik niet goed gekeurd. Ik zal alles ook weer terugzetten als we weggaan, Ryder. Goed bedacht, Rubble. De schildpadhabitat mag niet veranderen. Goed, waar is burgemeester Handlinger? Daarheen! Kom mee, pups. Dit is een kuil waar schildpadden eieren in leggen. Oh, de moederschildpad gaat het niet leuk vinden dat burgemeester Handlinger daar zit. Rubble, ga je kraan halen. Ga ik doen. Hou vol, burgemeester. We halen u daar weg. Vlug, burgemeester. Oh nee, die lopende berg houdt niet van burgemeesters. Haal me hier snel weg. Bedankt dat jullie mij hebben gered, Paw Patrol. Bij zo'n schildpad in de buurt zijn is best wel spannend. Geen probleem, burgemeester. Wanneer je in de put zit, blaf dan om hulp. Die kerel is lang niet zo getalenteerd als ik. Toch, katjes? Ja, iedereen kan wel mooie muziek maken met zo'n goede gitaar. Wacht eens. Oh, mijn gitaar. Hij is weg. We moeten hem vinden. Ik bel de Paw Patrol wel. Hey, wat doen jullie heen? Willen jullie mijn mooie muziek niet horen? Geef me mijn gitaar terug. Hebben!
hebben wat hulp uit de lucht nodig. Komt goed, Ryder. Deze pup gaat vliegen. Ik ruik de geur van de gitaar. Hij zit in die boomstam. Ik pak hem met een grijphaak. Gustavo! Help! Wil er iemand meevliegen? Harnas! Ben je in orde, Gustavo? Ik wel, dankzij Sky. Maar mijn gitaar zit nog vast in die boom. Niet lang meer! Veilig. Dank jullie wel, Paw Patrol. Hallo, avonturenbaaireizers. En nieuwkomer. Wie is dat? Volgens mij heb ik hem nog nooit gezien. Ik ben Humkid, het grootste stoere kind van de stad. Deze race is zonder motoren of raketten of iets dergelijks. Op uw plaatsen. Sta klaar. Start! Ja! Start, raket! Ik ga supersnel! Ze gaan veel te snel! Oopsie! Wow. Misschien moeten we Alex en Humkid helpen. Geen zeepkistracer is te snel, geen pup is te klein. Ah! We zijn er al, Alex. Zuma kan je met de bumpers weer terug op de racebaan duwen. Woehoe! Bedankt, Paw Patrol! Doei! Mooi werk, Zuma. Ik ga kijken hoe het gaat met Chase en Humkid. Ik ben er om je te redden. Wat? Ik ga winnen! Oh, shit! Yippie-ki-yay! Hey, waar ga ik nou heen? Dat is burgemeester Handinger op een raket. Oh, waarom is er nou niemand die mij kan komen redden? Ik kan je pakken, maar raak niet in paniek. Jij hebt makkelijk praten, maar ik zit hier op een op hol geslagen raket. Yes! Het is maar goed dat ik niet in paniek ben geraakt. Jij bent de avonturen bij Shipkist Race kampioen. Bedankt, burgemeester Goodway, maar het was niet gelukt zonder de Paw Patrol. Paw Patrol, klaar voor actie, Ryder, meneer? Fijn, pups. We moeten een baby stegosaurus uit een kuil redden. Voor deze missie wil ik... Rocky. Jij moet met de grijpers op je wagen één van de bomen verplaatsen. En ik wil ook Rex. Rex, ik wil dat jij met je dino-klauw de andere boom weghaalt. We dino doen dit! En Sky. Als de bomen weg zijn, pak jij een vliegtuig om de baby stegosaurus uit de kuil te tillen. We gaan de lucht in! Oké, Paw Patrol is niets te dol! We zijn bijna bij de kleine stegosaurus, jongens. Nog maar een klein stukje. We zijn hier! Ik ben blij dat jullie er zijn, Paw Patrol. De stegosaurus zit super vast. Bril! Dat is stegosaurus voor. Hou je taai, maatje. We komen je redden. Oké, Rocky, Rex... Pak die bomen. Doen we. Dino Klauw. Eén, twee, drie, trekken. Fantastische boomsleep, pups. Oké, Sky. Tijd om hem hieruit te tillen. Je kent het. Stap maar in de gordel. Heel goed. Bril. En hij zit. Goed werk, Rex. Sky, til hem op. Ben al bezig. Nu heb ik alleen nog een plek nodig om hem neer te zetten. Oh, kijk, hij heeft zijn mama weer gevonden. Klaar voor actie, Ryder, meneer. Fijn dat jullie er zijn. Olivia de struisvogel is in nood.
Alles komt goed met haar, want wij gaan haar helpen. Rubble. Jij moet met je kraan de rots verplaatsen en Olivia bevrijden. Sky. Jij kunt Olivia met je harnas uit de kloof tillen. Paw Patrol is niets te doen. Ryder, geen minuut te vroeg. Het komt wel goed, Oscar. Wij redden Olivia. Kraan! Hebbes, til me op. Oké, Sky, pak je harnas. Volgens mij vindt Olivia dit niet zo leuk. Ik zet haar maar snel weer neer. Dan moeten we een andere manier bedenken om haar terug te brengen. Arme Olivia, haar voet doet pijn. Ze kan duidelijk niet teruglopen. Maar ik weet wat. Robbehond, meld je. Je moet de Paw Patroller brengen, zodat we Olivia terug kunnen rijden. Daar is de Paw Patroller, Olivia. Robbehond kan je terugbrengen. We brengen Olivia naar binnen. Weg, weg! Wow! Ryder! Robbehond, gebruik je jet om ze in te halen en haal ze terug. Fijn dat jullie onze struisvogelfamilie hebben gered. Geen probleem. Als je vogel er vandoor gaat, blaf dan hem hulp. En hier is dan onze nieuwe koe. Oh, nee. Dat is omdat het geen melkkoe is. Het is een zeekoe. Een lamantijn. Ik ga haar Mindy noemen. Mindy de lamantijn. Ze is leuk, maar een boerderij is geen plek voor een zeekoe. Ze moet ergens zijn waar ze rond kan zwemmen en vrij kan zijn. Zeekoeien leven in het moeras. En hoe eerder Mindy daar is, hoe beter. Het moeras ligt recht achter deze heuvel. Oh nee, de kar! Rubble, je moet een blokkade bouwen om de kar tegen te houden. Doe ik, Ryder! Kijk uit! Met Mindy gaat alles goed. Oh, er zit een barst in het glas. Dan rijden we door naar het moeras. Zo snel mogelijk. Mindy, we zijn er. En geen minuut te vroeg. Laten we de tank wat dichter bij het water zetten. Ryder, dat wordt misschien iets lastiger dan je denkt. Sky, kom naar het moeras. Je moet een zeekoe vervoeren. Deze pup gaat vliegen! Ryder. Chase, Mindy mag niet bij de krokodillen komen. Ik ben je al een stap voor, Ryder. Ruff, net! Oh! Hoi, Everest. Wat is er? Meneer Wingnut heeft een high-tech smart home systeem bij oma Otis geïnstalleerd. Nu zitten ze samen opgesloten. Ah! Dat klinkt niet goed. We komen eraan. Want geen hut is te slim, geen pup is te klein. Jee, ze zijn er! Marshall, breng je ladder daar naartoe. Doe ik. Woe, woe. Ladder! En Rocky, klim door dat raam naar binnen. Deze pup klimt hogerop. Klim naar binnen. Bedankt, oma Otis. Wow, wat is het hier warm. Waar is het bedieningspaneel? Eerder het niet te bedienen paneel. Ik verwijder het voorpaneel, zodat ik kan zien hoe die uitgaat. Woef, schroevendraaier. Pas op, ik heb de anti-uitzetoptie toegevoegd. Ik haal hem wel weg. Nee, wat? Vakantiemodus geactiveerd. We moeten met z'n allen die hut volgen. We moeten die hut tegenhouden. Kijk! Everest.
Forest, gebruik je grijphaak om hem af te remmen. Ah, en grijphaak! Ik heb hem! Perfect, trap nu op de rem. Top en trekken! Ik hoop dat u een lange vakantie heeft gehad. Het spijt me wel dat ik je hut bijna van een klif af had geüpgrade. Ach, geeft niet. Eerlijk gezegd vind ik het wel prima zonder al die chique gadgets. Bedankt dat jullie mij en mijn ouderwetse huis hebben gered, Paw Patrol. Graag gedaan. Wanneer je hut iets te slim wordt, beloof dan om hulp. Paw Patrol, klaar voor actie, Ryder, meneer. Goed jullie te zien, Bubs. De bal van burgemeester Hamlinger botst tegen allemaal dingen aan en verpest zo het meloenfestival. Dus voor deze missie wil ik... Chase. Jij moet de bal vangen met je net, zodat hij nergens meer tegenaan kan botsen. En Rocky? Jij moet met je gereedschap alles maken dat al kapot is. Oké, Paw Patrol is niet de doel. Snel, Chase, je net! Gelukt! Ja! Oh, waag het niet, jij! Blijf uit de buurt van mijn echte meloen! Hou vol, burgemeester Goodway, wij gaan u redden. En ik weet welke pup dat kan doen. Ik ben hier zo! Ik bedoel dus hier! Ah, net gemist. Die bal stuit het als een malle. Als we hem kunnen stoppen, kan Sky de burgemeester redden. Oh, wacht eens. Rocky, je moet eerst je recyclewagen halen. We hebben die oude trampoline nodig. Hebben! We gaan hem voor iets anders gebruiken. Maar nu is het de grootste basketbalring. Niet zo groot dat de nepmeloen er helemaal doorheen gaat, maar groot genoeg om te vangen. Kom mee! Dit moet goed zijn. En net op tijd. Chase, pak je werper. Nu, Sky. Oh, bedankt, Paw Patrol. Graag gedaan. Als je niet lekker stuitert, blaf dan om hulp. Problemen op het zigzagpad, pups. Stubborn Mule is weggerend met Chicoletta. En burgemeester Goodway hangt aan een boomtak. We moeten haar redden en dan op zoek naar Stubborn Mule en Chicoletta. Dus voor deze missie wil ik Sky. Deze pup gaat vliegen! En dan wil ik ook nog... Chase. Chase zit er bovenop. Paw Patrol is niets te dol. Sorry, Ryder. Ik zie nog niets. Oh, wacht! Oh! Dat is Sky! Lachen! Oh nee, Paul! Ik ben er! Maar we moeten snel zijn! Oké, Chase, tijd voor je net! Oh, mijn plaatje! Dan gaan we nu op zoek naar Stubborn Mule en Chicoletta. Sky? Ik vlieg verder naar boven. Ryder, ik zie ze. Ze staan op een wiebelige touwbrug en dat ziet er niet veilig uit. Ik heb een idee. Meld je, Tracker. Hallo, Ryder. Ik ben een en al oor. I'm all ears. Klaar voor je vlucht, Tracker? Ik vang je op. Hebbes. Oh, Chicoletta, je bent veilig. Dank je, Tracker. Hey, Stubborn Mule. Kijk eens wat ik heb. Oh. Ryder, het is gelukt. Wanneer u ons nodig heeft, burgemeester. Hee-ha. Dan om hulp. Megapups, klaar voor mega-actie, Ryder, meneer. Goed dat jullie er zijn, pups. Blijkbaar heeft burgemeester Hamlinger een horde superklonen van zichzelf gemaakt. Dat is een hele bende humdingers. De klonen hebben Katie's puppysalon opgetild terwijl zij en Kelly nog binnen zijn. Nee. Mega Chase, jij moet met je supersnelheid de humdinger horde inhalen en tegenhouden. En Mega Rubble, jij moet met je superspierkracht de salon weer terugzetten.
Mega Bubs is niets te doen. Dat zijn allemaal stukjes van het verdwenen gebouw. Chase, volg het spoor en haal ze in. Kijk me gaan. Als je kan. Blijf waar u bent, burgemeester Handinger. En zet die dierensalon neer. Behoud de stijl. Oepsie, weg is hier. Katie, ben je in orde? Wow! We hebben meer megapupkracht nodig. Marshall, je bent nodig bij de kloof. Ik ben klaar voor een roodgloeiende redding. Ik ben er, Ryder. Mooi. Megapups, het is tijd om op te laden. Doe me! Oh ja! Pup-power! Marshall, ik wil een opgeladen supersprong om Katie en Kylie te bevrijden. Snel! Doe ik! Marshall, ik hou jullie hier weg. Hou goed vast. Dank je. Uh-oh. Chase, gebruik je supersonische blaf om de salon los te blazen. Vang hem, Rubble. Bedankt voor alles, Ryder. Graag gedaan. Het oude en mysterieuze gouden standbeeld van Lupo. Wat zijn die grote standbeelden, François? Ja, dat zijn Lupo's bewakers. Ik lees hier dat de bewakers de bevelen opvolgden van degene die het gouden standbeeld vasthield. Wat fascinerend! En ook grandioos glimmend. Dat is geen juweel. Het is een stuk van een meteoriet en die geeft mij superkrachten! Bewegen die standbeelden? Stop! Doen jullie nou echt wat ik zeg? Breng me die schatkist vol goud! Ik kan ze besturen. Nu heb ik een hele roedel die van alles voor mij kan stelen. Oké, Megapups. We gaan de vogelvrouw naar buiten lokken met het grootste, meest glimmende beeld dat ze ooit heeft gezien. En dan pakken we het gouden Lupo-standbeeld. Maar we hebben geen groter glimmend standbeeld. Jawel, en dat zal je zien als we naar de woestijn gaan in de Megajet. Dan komt nu de rest van het plan. Oh, hoe moeilijk kan het zijn om een enorm diamanten standbeeld te vinden? Oh, het is zo enorm. Zo glimmend. Breng het standbeeld naar mijn museumdomein. Hallo, vogelvrouw. Wat? Jij bent geen standbeeld. Klopt, ik ben een megapup. En het gouden standbeeld van Lupo is niet van jou. Merci beaucoup, Poppetrol. Jullie hebben onze museumtentoonstelling gered. Graag gedaan. Als je standbeelden gaan lopen, blaf dan om hulp. Hoi Everest, hoe gaat het? Ryder, mevrouw Marjorie en Maynard zitten vast in de boekenbus en hij rolt onbestuurd over de berglandschapsweg. We komen eraan. Geen boekenbus is te snel, geen pup is te klein. Chase, rijd voor de boekenbus uit en ga waarschuwen. Dat was knap. Hey Ryder, wat ben ik blij je te zien. Rijd daarheen en lanceer je grijphaak. Grijphaak! Sky, nu, jouw beurt. Volgens mij hoor ik een fluitketel. Huh, wat gebeurt er? We rijden. Mevrouw Marjorie, maakt u vast aan het harnas. Maynard! Wij redden Maynard en de boeken. Dank je, Ryder. Oh nee, ik haal wat meer hulp. Rocky, Rubble, kom snel naar de berglandschap weg. Ryder, er komt een snelle trein aan. Sky, gebruik je haak om de bus af te remmen. Yes! Automatische piloot. Hé, daar, Maynard. Doe maar snel je gordel om. De rem werkt niet goed. Ik probeer wel de handrem. Huh? Dat is niet goed.
Rocky, krabbel, bouw daar een schans. Hé, ik denk dat die stalen balken wel handig zijn. Schiet op, de trein is er al bijna. Het is gelukt. Paw Patrol, klaar voor actie, Ryder, meneer. Goed om te horen, pups. Rocky en de inspecteur zitten in het kartonnen huis en ze worden roekeloos rond de stad gereden. Dus, voor deze missie wil ik... Chase. Chase zit er bovenop. En Rubble. Rubble is aan de rol. Oké, Paw Patrol is niets te doel. Laat me eruit! Dat kan niet. We moeten de puzzels oplossen om de deur te kunnen openen. Jij hebt het gebouwd. Weet je dan niet alle antwoorden? Nee, ik heb alleen het scherm geplaatst. De computer kiest de puzzels. In dat geval... Help! Oh nee! Meneer, pas op voor de stuurloze bus! Doe jij de officiële opening? En dan is nu het huis van karton officieel geopend. Yay! Woehoe! Bedankt dat je het huis hebt gered. Graag gedaan hoor. Als je kartonhuis ervan doorgaat, blaf dan om hulp. Paw Patrol, klaar voor actie, Ryder, meneer? Blijkbaar heeft de ballon van toerende Travis zich aan de platvis gehaakt en de wind heeft ze naar de woestijn geblazen. Dus we moeten de boot van kapitein Turbot naar zee brengen. En de hete luchtballon van Travis moet weer terug in de lucht. Dus voor deze missie wil ik... Rocky! Jij moet met je gereedschap een trailer bouwen die groot genoeg is voor de platvis. Groen is gaan! Oké, Paw Patrol is niets te doel! Rocky, begin met het bouwen van de trailer. Doe ik! Nu moeten we van de leeggelopen ballon een zeil maken. Rubble, Zuma, kom mee. De boottrailer is klaar om te gaan. En de platvis heeft een prachtig nieuw zeil. Goed gedaan allemaal. Maar hoe moet mijn boot op die trailer terechtkomen? Rubble, grijp de boot vast en trek hem erop. Zo te zien is de woestijnplatvis klaar voor haar eerste reis. Travis, kapitein Turbot. Hou je vast, we gaan vertrekken. Volgende halte, Avonturenbaai. U kunt weer aan het werk, kapitein Turbot. Dank je. Oh, door die hobbelige landtocht is deze zeeman een beetje zeeziek geworden. Maar hoe kom ik nu met mijn ballon weer terug in de lucht? Dat gaat makkelijk lukken met Zuma's propeller. Zo te zien gaan we bijna weer... opstijgen! Bedankt voor de wonderlijke redding, Paw Patrol. Graag gedaan. Wanneer je toch de verkeerde kant op gaat, blaf dan om hulp. Wally, wat een waarachtig winterig weer! Neefje, waarom heb jij niet gezegd dat we een stilstaanwedstrijd gingen doen, hè? Ik zal langer stilstaan dan jij. Geen tijd voor futiliteiten, François. Ik ben buitengewoon bevroren. Buitengewoon bevroren? Ik ben snel de... Patrol. Marshall, rij naar de steiger om kapitein Turbot en Wally te ontdooien. Gaat het alarm? Dan loop ik al warm. Sky, ga op zoek naar Harold en zijn vriestraal. Ga ik doen, Ryder. Hé,
Eindelijk, de megapup. De temperatuur gaat omhoog. Oh, duizendmaal dank, Mega Marshall. Graag gedaan. Ryder, pas op voor Harold's vriesstraal. Everest, we verslaan ijs met ijs. Daar gaan we. Hey, mensen bevriezen kan echt niet. Oh, wacht. Verlaat het neef-burgemeester-vliegtuig. Wow! Mijn meteoriet! Mijn superkrachten! Nee! Dank jullie wel, Megapups, voor het verwarmen van de stad en onze harten. Geen probleem. Wanneer je het te koud krijgt, blaf dan om hulp. Wow! En ik hou niet eens van kou. Oh, ik moet naar Avonturenbaai, zodat Toer en Travis een echt nep monster kan zien. En mij dan volgt naar Boerengat. Help! Ik bedoel... Wat is dat voor een mysterieus wezen? Handboot! Handboot! Ik bel snel de Paw Patrol. Oké, Marshall. We gaan een handboot redden. Hij kijkt heel bang. Daarom moet je heel voorzichtig zijn als je wil dat hij naar je ladder toe klimt. Doe ik, Ryder. Ladder! Hou vol, grote aardige vriend. Ik kom je helpen. Mocht ook tijd worden dat die pupsjes komen. Ik bedoel, grom. Goed, zorg dat hij zich omdraait, zodat hij langzaam naar beneden kan klimmen. Dat zijn veel woorden in hun poot, maar ik probeer het. Wow, ik kan handboots praten. Ryder, de vacht van de handboot zit aan de rots. Meld je, Sky. We hebben luchtsteun nodig. Begrepen, Ryder. Hier, Bugs zijn meneer Humboldt. Help is onderweg. Wacht eens even. Dat is geen bandier. Het is... Ik bedoel, grom. Burgemeester Handlinger? Mijn nepmonsterplan heeft niet gewerkt. Was er nou maar een echt monster in Boerengat. Katje, waren jullie dat? Paw Patrol, klaar voor actie, Ryder, meneer? De zwevende dansvloer van meneer Wingnut hangt te hoog in de lucht. Het is aan ons om iedereen eraf te halen. En omdat we veel dansers hebben en een zwevende vloer, is het alle pootjes aan dek. Komt dat goed. Gaan we doen. Gaat lukken. Oké, Paw Patrol is niks te dol. Oh nee, we moeten deze vloer wel even in balans houden, jongens. Hou je vast. Ik vlieg op. Geen probleem, Loop. Ik heb zelf ook een paar hippe moves in petto. Dat was niet de bedoeling. Aangezien ik duidelijk heb gewonnen, pak ik mijn danswedstrijd trofee nu alvast. Sorry hoor, maar de presentatie van het trofee is pas aan het einde van het concert, burgemeester Humdinger. Tja, jij hebt jouw plannen en ik heb de mijne. Oh. Hey, volgens mij is het gelukt. Wow, Ryder! Wat gebeurt er nou? De afstandsbediening viel stuk en de jets sprongen aan. Maar nu vliegen we richting de baai. Robohond, ga boven het platform vliegen en laat de haken zakken. Pups, maak de haken vast aan het platform. Rocky, motoren uit. Doe ik. Ze zijn uit. Wow! Yay! En de trofee gaat naar de Paw Patrol. Zij hadden de beste moves van de avond, zowel op als naast de dansvloer. Jongens, jullie hebben ons gered. Geen probleem. Mist je dansvloer wat rock and roll? Blaf dan om hulp. Paw Patrol, klaar voor actie, Ryder, meneer?
Goed jullie te zien, pups. De fruitkraam van meneer Porto is op de weg gerold. En hij komt daar niet meer weg. Maar die kraam hoort op de stoep te staan. Niet in het midden van de drukke weg. Inderdaad. Dus voor deze missie wil ik... Chase, jij moet met je megafoon en pylonen de auto's omleiden zodat wij naar meneer Porto kunnen. Chase zit er bovenop. En Rubbles. Alleen jij kunt de kraam weer terug naast de weg zetten. Rubble is aan de rol! Oké, Paw Patrol is niets te dol. Ik ben hier, Ryder! We komen eraan, meneer Porter. Chase. Ik ga al. Rob, verkeerspilonnen. Rob, megafoon. Attentie, volg de pilonnen en rijd deze kant op. Bedankt, Ryder. Graag gedaan, meneer Porter. Kan hij, Rubble? Hij kan! Ik raap deze maar snel op voordat ze in appelmoes veranderen. Appelmoes. Burgemeester Goodway, alles in orde? Die dame op het kippenstamveld kun je vergeten. Want avonturen bij is voor de Gromgrom Club vanaf nu. Gromgrom Club! Gromgrom Club! Geen motor bromt te hard, geen pub is te klein. Paw Patrol, de enige manier om die motorbandieten te stoppen is als motopubs. Kijk daar eens. Pups, een warm welkom voor de eerste kat bij de Paw Patrol. Wildcat! Fantastisch! Wow. Wildcat! Dat is vast het clubhuis van de motopups. Nu geeft de Gromgrom Club een huisbrekend cadeautje. Ze rollen naar de kloof. Klaar, Wildcat? Miauw! Superspeed boosters! Hey, trap op de rem! Anders ga je lelijk vallen! Ja, het is gelukt! Vette move, Wildcat! Probeer nu zijn wiel te stoppen met je bol. Gaat me lukken! Bolbalwerper. Goed gedaan, Wildcat. Ik wist al dat je het kon. Fantastisch. Ja, heel vet. Wat een redding. Paw Patrol, klaar voor actie, Ryder, meneer. Er is iets behoorlijk vreemds gebeurd op het feestje van burgemeester Goodway. Haar gasten zweven in bubbels. En het is aan ons om iedereen veilig omlaag te helpen. Dus voor deze missie wil ik Spion Chase. Spion Chase zit er bovenop. En Marshall. Ik ga vlammen. Oké, Paw Patrol is niets te dol. Oh, kijk. Het is het alien. Burgemeester Goodway. Ryder, wat goed je te zien. Mijn gasten vliegen door de lucht. Hoe moet ik de punch nu serveren? Oei! Ik ga Alex pakken. Ladder. Waterkanon. Kijk, daar zijn Katie en Kelly. Laat mij maar. Ruff, zipline! Hou vol, Katie! Ik breng je omlaag! Hey, wacht! Stop! Wij zijn het! Je vrienden! Niet bang zijn! We zien er anders uit omdat we verkleed zijn voor een glow-in-the-dark feest!
Piep, piep. Goed feestje, burgemeester Goodway. Dank je, Paw Patrol. Voor het redden van het feest en alle glowgasten. Graag gedaan, hoor. En als de gasten nog eens wegzweven, blaf dan om hulp. Paw Patrol, klaar voor actie, Ryder, meneer. Er is iets vreemds aan de hand in het museum. We moeten uitzoeken wat er aan de hand is, dus voor deze missie kies ik voor... Chase. Ik wil dat jij met je zaklamp zoekt naar aanwijzingen. Chase zit er bovenop. Oké, Paw Patrol is niks te doen. Zo te zien heeft iemand het hier druk gehad. Water? Waar zou dat vandaan komen? Dit is vast waarom het licht uit was. Kijk, de waterdruppels stoppen bij de duikbak. Dat is de octopus. En hij rent nu... Nou ja, eigenlijk rolt hij nu weg. Stappen, octopus! Volg die octopus. Hij rolt richting het water. Ik vang hem. Ruff, net! Hebbes! Hoera! Je hebt de octopus gered van een lange tocht naar huis in de diepe oceaan. Oh, volgens mij wil hij graag het water in. Hij moet weer terug naar huis tussen de golven. Goed idee, kapitein. En ik weet al precies welke pup ik moet vragen. Daar is de rotslug al. Octopus gast, je bent bijna thuis. Duikbak! Bienvenue bij de grote opening van onze expositie. Bedankt, Paw Patrol. Zonder jullie waren we opgeslokt door octopusproblemen. Graag gedaan. Als er een octopus een lift wil naar zee, blaf dan om hulp. Paw Patrol, klaar voor actie, Ryder, meneer? Fijn dat jullie zo snel zijn, pups. Toen de schoolbus vanochtend kwam, was Alex verdwenen. Oh nee! Oh nee toch? Maar wij gaan hem terugvinden. Voor deze missie wil ik... Sky. Jij kunt met je kijkers en helikopter naar Alex zoeken vanuit de lucht. We gaan de lucht in! Oké, Paw Patrol is niets te dol. Sky, al een teken van Alex? Help! Alex en zijn mini-patrol zijn op de platvis en die vaart wild in het rond. Oh nee, kapitein Turbot, Bunny en Piep zijn in het water gevallen. Ik kom eraan. Zuma, kom met je hovercraft naar de oceaan bij Zeehondeiland. Klaar om gered te worden. Jee, we zijn gered. Ik kan de gebaksdoos niet heel lang meer omhoog houden. Ik help je, gast. Boei. Bedankt, Zuma. Je hebt de beestjes en de gebakjes voor een zoutwaterbad behoed. Welkom aan boord, kapitein Turbot. Dank je, Ryder, maar iemand moet de platvis tegenhouden voordat hij tegen Zeehondeiland botst. Pak het stuur, Zuma. Doe ik. Ik moet een epische sprong maken. Hovercraft, autopiloot. Hoppa. Goed, tijd om het schip te keren. Weg van Zeehondeiland. Ja! Ja! Sorry dat ik wegging zonder iets te zeggen. Bedankt voor het redden van de cupcakes en de mini-patrol. Graag gedaan, Alex. Wanneer je ons nodig hebt, blaf. Dan om hulp. Hup, aan de kant, katjes. Want hier is dan de zelfloopbroek. Hij werkt. Fruitsmoothie, hè? Nee, dat is mijn drankje. Af, katje! Wat gebeurt er? Wat is dat voor gerommel? Help! Mijn broek is op hol geslagen. Burgemeester Humdinger? Broek?
Dat klinkt als een raar probleem. Ik bel de Paw Patrol. Mijn op hol geslagen broek kan niet stoppen! Sky, volg de burgemeester. Ik zorg dat ik hem niet kwijtraak. Ik zie zijn glimmende metalen broek. Metaal? Ik krijg een nieuw idee. Rubble, kom met je elektromagneet een burgemeester tegenhouden. Geen probleem! Help me! Ryder, burgemeester Hamdinger rent op een klif af. Ja! Oh, haal me uit deze knoopbroek. Ja. Gaat de burgemeester Hamdinger? Ja, bedankt dat je me uit die vreselijke broek hebt gered. Wanneer je broek nog eens op hol slaat, blaf dan hem help. Megapups, klaar voor mega actie, Ryder, meneer? Goed dat jullie hier zijn, pups, want dit is een mega vreemde missie. Om de een of andere reden heeft de kopiekat met zijn wervelwindkracht de platvis zojuist op de top van Vulkaaneiland gezet. Oh nee! We hebben alle megapootjes nodig. Oké, megapups is niets te dol. Oh-oh! Azop, dat is een heleboel hete lava! Daar is hij, Pups! Wacht, kapitein Durbold! Pups, spring allemaal op de platvis! Met al ons extra gewicht kunnen we de boot laten kantelen, zodat hij vanaf de vulkaan de zee inglijdt! Het werkt! Hou vol, Pups! Het wordt een heftig ritje. Mijn schip is zeewaardig en glijwaardig. Bedankt, Megapups. Ja! Gevonden! Moet je al die gouden botten zien? Haha, en het is allemaal van mij! Chicoletta, blijf daar! En dan komt mami je ophalen, klein kipje. Oh, hallo, Chicoletta. Wat? Ryder, nu is het stadhuis gezonken. Wat? Volgens de GPS zijn we vlakbij het stadhuis. We gaan meteen kijken. Sinopkatjes, ben ik eens door? Dat klinkt als... Burgemeester Hamdinger? Stop! Huh? Haha, jullie willen de botten gewoon voor jezelf. Maar ze zijn van mij. Vol gas! We moeten snel iets doen. Wij zijn hier om je te helpen. En wij zijn er ook. Tom, ik heb die metalen balken van net nodig. Groen is, wij gaan. En klaar. Het stadhuis is snel aan het zinken. Geen probleem. Ik kan het stadhuis makkelijk dragen. Met deze volledig geupcyclede supertiller. Voorzichtig, Rocky! Ja! Ja! Hartelijk welkom in Blaffenburg, meneer Stars. Ik ben vereerd om hier te zijn. Ik zou het zo fijn vinden als je een kopje thee met me wilt drinken voor het concert. Tof! Ik vraag me af waar Luke toch blijft. Prinses, ik heb in zijn kamer gekeken en het hele kasteel doorzocht. Hij is nergens te vinden. Luke Stars is vermist. Ik bel snel de Paw Patrol.
Paw Patrol, wat ben ik blij om jullie te zien. Dag prinses, we zijn zo snel mogelijk gekomen. Rocky, jij en ik gaan binnen het kasteel zoeken. Sky, jij zoekt buiten. Zet hem op. Oké, Ryder. Doe maar. Wat als hij nooit gevonden wordt? Dan is het podium voor mij alleen. Hij zit niet achter deze muur. Blijf doorzoeken. Sky, heb je al wat? Daar zie ik iets. De hoed van Luke. Hij zit vast onder een raam in de toren. Goed gedaan, Sky. De binnenmuur van de oostelijke toren zit ongeveer hier. Rocky, probeer de muur te scannen. Wow, een verborgen lift. En Luke, hij zit daarboven in een kamer. Goed gedaan, Rocky. Grubble, Sky, kom naar de buitenplaats. Ik kom er zo aan, Ryder. Ruff, bouwgrijper. Mijn gelukshoed. Bedankt, Paw Patrol. Jullie hebben me gered. Hey jongens, ik wilde bellen, maar Sweetie heeft mijn mobiel gepakt toen ze me opsloot. Maar jij bent in orde, dus we brengen je naar het concert. Dames en heren, Luke Stars! Hallo, Blaffenbeer. Sorry dat ik te laat ben, prinses. Kijk de hele aflevering van Paw Patrol op Nickelodeon.